Oh, ik zie je graag. Ik zie je nog grager. Ja. Oh, super geweldig. Nee, ik zie je graag. Oh, ik zie je graag. Koffie? Oh ja, graag. Pascal? Waar is mijn been? Dat stond toch hier aan het bureau? Hoe kan dat nu? Zeker dat je het huis niet vergeten bent? Maar ik ben er toch mee binnengekomen. Waar is dat? Ah, daar, in de keuken. Waar? Nee, sorry, het was een tafelpoot. Die... Vind jij grappig? Hé, Oh nee. wat zijn we aan het doen? Hè? Ik wist van niks. Zet je hier met mijn voeten aan het spelen, of wat? Geef dat terug. Terug! Geef dat terug. Ah! Je mocht zouwen. U terug. Ik wil u nooit meer zien. Ja, Pascal, je vanavond is precies op met het verkeerde been het bed gestapt, hè? Ja. Tararatata.